Het nieuwe collectiecentrum Friesland moet het meest duurzame en innovatieve depot van heel Nederland worden. Het biedt plak onder collecties van het Fries Museum, het Landbouwmuseum, het Skipveertmuseum, het Natuurmuseum Friesland en Tresor. Vooral de klimaatbeheersking moet van een uniek niveau worden. De musea binnen wies maar de plannen. Het grote voordeel is dat je de kennis kunt delen. Dus wij weten allemaal iets over beheer van collecties. En doordat je bij elkaar zit kun je het allemaal delen. Dus dat is heel belangrijk. Je weet dat het erfgoed van Friesland goed bewaard wordt op één plek. Dus dat is fantastisch. Plus dat de toegankelijkheid ontzettend veel verbetert. Ook voor het behoud van het Frieske culturele erfgoed is het van groot belang. Ja, ontzettend belangrijk. Want wij vinden als Friesen dat onze geschiedenis, ons erfgoed belangrijk is. Daar hechten we aan. Het maakt ook onderdeel uit van onze identiteit. En ja, als je dan plekken hebt waar het niet goed bewaard kan worden, dan betekent dat je eigenlijk een soort erfenis voor toekomstige generaties wegneemt. Hè? Want daarvoor bewaar je het. Je bewaart het om erover te vertellen en te laten zien, maar ook om te zorgen dat de nieuwe generaties ook die band met de geschiedenis hebben. In 2015 moet het nieuwe collectiecentrum klaar wezen. Het komt ergens in de omjouwing van Ljouwt.